Jacques van Inkers TV en ik sta hier op de stand van SDD, Smart Dedicated Design. En zij zijn eigenlijk importeur van het welbekende merk Morgana. En ik sta hier met Arnoud. Dag Arnoud, hoi. Goeiedag, Jacques. Goedemiddag. Vertel eens even, wat hebben jullie allemaal meegebracht? Want jullie zijn toch wel bekend met Morgana voor de losbladige, de velle afwerking. Dat klopt. En hoe komt het dat jullie eigenlijk de verdeler zijn geworden? Even heel kort historie. SDD Smart Dedicated Design. Wij ontwikkelen machines voor achter een printer online. Die bouwen wij vooral voor Canon, Konica Minolta, Kyocera, dat soort bedrijven. Okay. Maar omdat wij zeggen, we gaan het wiel niet altijd uitvinden, is het ook leuk om met andere bedrijven samen te werken. En zodoende is de relatie met Plokmatic Morgana ontstaan. En die relatie is eigenlijk gemond dat wij daardoor ook het dealerschip voor Nederland hebben gepakt. Mm-hmm. Dus daarmee kunnen wij de drukkerijen en de centrale repro's voorzien in Nederland ook van offline applicaties. Naast eventuele online apparatuur die misschien over de hele wereld gaan, waar wij niet eens van weten in Nederland. Ja. En Morgana heeft een leuke range van machines. Ja, Morgana is groot. Vertel even, want de meesten kennen wel van naam Morgana. Morgana is eigenlijk de uitvinder om in een wat dikker papiertje een rilletje te maken. Ja, het decreasing, de autocreaser. Dat was het eerste product voor de digitale markt met de printers om een ril te maken. Ja. En daar hier achter mij staat dus een apparaat wat kan rillen en vouwen. Of het apparaat kan een heleboel rilletjes maken of een perforatielijn. Ja. Dat soort dingen kun je doen met die Morgana's. Dan heb ik daar een vraagje al dadelijk over. Ja. Want met verschillende technologieën, de digitale technologieën, toner, inkjet, dergelijke meer. Ja, het breken van de crease. Hoe hebben jullie dat? Is dat nog altijd een issue? Of hoe lossen jullie dat op? Ja, eigenlijk doordat Morgana die rilbalk heeft uitgevonden, is eigenlijk op elk papiersoort wat we kennen, wordt in één keer dat zo gestempeld dat het breken van die crease, ongeacht op welke printer je het hebt geprint, dat is gewoon perfect onder controle. Ja, no issue meer. Geen issue meer. Ja. Nee, al jaren niet. Ja. Wat hebben jullie nog verder? Wat zijn eigenlijk de bestselling producten voor laten we zeggen, de kleinere digitale drukkerij? Je ziet eigenlijk de kleinere drukkerij, die willen eigenlijk met zo weinig mogelijk personeel zoveel mogelijk techniek in huis hebben. Juist. En als je dan kijkt naar het blaadje, hier zie ik bijvoorbeeld een zwart blad. Dat is ook voorzien op een printer gewoon van zwarte toner. En wij hebben hier folie overheen geplakt. Dus daar waar toner zit, zit folie. Ja. Dat is eigenlijk een ontwikkeling die je heel veel ziet. Daar is eigenlijk op dit moment heel veel vraag naar aan het komen in de Nederlandse en Belgische drukkerijen om een stukje te veredelen. Ja, maar deze techniek werkt alleen met een tonergebaseerd systeem, als ik me niet vergis, hè? Ja, die folie plakt op het moment dat je met druk en snelheid en temperatuur die folie gaat spiegelen op je toner. Ja. Het plakt dus niet op inkt. Nee, inderdaad. Ja, en je ziet het ook, waar geen toner zit, plakt het niet. Daar zie je dus het papier in dit geval zwart. Ja. En dat is ook een applicatie die jullie eigenlijk voeren? Dat is een applicatie die wij eigenlijk al een paar jaar voeren. Ja. Maar eigenlijk nu met ons nieuwe apparaat wat we hier van Morgana hebben, het nog beter kunnen dan voorheen. Ja. Ja? Okay. Ik heb ook gehoord dat in dit type van technologie, waar eigenlijk de hechting op toner gebeurt, dat eigenlijk vandaag soms ook door de digitale drukkerijen dan nog eens overprint wordt. We hebben dat hier op, hier staat eigenlijk ook in het middenstuk staan er verschillende foliespecialisten. Ja. Is dat ook een toepassing die bij jullie kan? Ja, dan moet ik even denk ik goed begrijpen, heb ik hier misschien niet het juiste voorbeeld. Wat je eigenlijk doet is, je wilt niet overal die folie hebben. Juist. Maar je wilt misschien wel een mooie complete kleurendruk hebben, met een stukje folie erin. En kan het ook over de folie nog? Ja, wat je dan gaat doen, dan ga je als eerste gewoon jouw kleurendruk maken op je SRA3. Ja. Daarop ga je dan eerst lamineren. Dan zit er een complete nieuwe laag op lamineerfolie. Dan leg je dat blad voor de tweede keer in de printer. En dan ga je zeggen, daar waar wil ik het highlighten met rood of goudfolie. Daar ga je opnieuw toner aanbrengen. Ja. En daarna ga je hem weer in die foilingmachine leggen. En daar blijft dan de folie zitten waar op dat moment de toner zit. Dus dan krijg je hele mooie effecten. Daar zou ik je later een voorbeeld van kunnen laten zien. Maar ik heb het hier niet bij de hand. Prima, ja. Oké, dan dus we hadden het daar straks ook heel eventjes over.
Dus buiten het feit dat jullie die machine voeren, Ja. hebben jullie nog een andere activiteit. Vertel er daar eens ook eens wat meer over. Over het online SSD-verhaal. Ja? Ja, wij als SSD zijn eigenlijk begonnen ooit de eerste hoogvolumestapelaar voor OC te bouwen. En daarna hebben we dat uitgebouwd dat wij aan de printervendors wereldwijd, Canon, Konica, Ricoh, Xerox, verkopen wij allemaal online bookletmaker oplossingen. Dat kan dus zijn dat bijvoorbeeld met de Canon men print, men maakt daar zelf het boekje. Maar het driekanten snijden is eigenlijk een uitvinding van SSD om dat in de omgeving van een digitale drukpers te kunnen doen. Ja. Je hebt driekanten snijders die heel erg groot zijn om boeken te maken. Maar wij hebben een apparaat wat brochures kan snijden aan drie kanten. Ja. En daarmee zijn wij op de wereldmarkt als SSD. En eigenlijk zijn we daar het meest druk mee. Ja? Ja. En misschien nog een allerlaatste vraagje. Ja. Hoe zal ik het zeggen, dus de typische klant van SDD. Ja. Welke bedrijfsgrootte moeten we ons daarbij inbeelden? Als je kijkt voor het offline markt, dat kan een drukkerij zijn met 2 man. Maar het kan ook een drukkerij zijn met een paar honderd man, waar een autocruiser in de hoek staat altijd. Ja? Dus het eigenlijk niet te zeggen. Elke centrale repro, elke drukkerij kan een klant zijn. Ja. Maar het kan bijvoorbeeld ook het gymnasium zijn die een printer heeft met alleen een snijmachine van ons erachter. Ja, een heel brede portfolio dus. Soms misschien een te breed portfolio voor een te breed aantal klanten. En we zien ze gelukkig wel allemaal hier komen op de beurs. En dat maakt het wel erg leuk. Top, Ja? heel fijn. Bedankt dat we even met je mochten praten. Ja, en hartstikke veel leuk. succes op de beurs. Oké, dankjewel. Dankjewel. Oké. Dag. Ja.